Waar ligt de Tienenaar wakker van? Met die vraag in het achterhoofd schrijft het stadsbestuur van Tiene de krijtlijnen voor zijn meerjarenplan, dat voorzichtig uit de doeken wordt gedaan. Het belangrijkste thema is wonen en leven in Tiene. Stad van de toekomst is het tweede thema, kansen voor iedereen. En tenslotte wendbare organisatie. Dat zijn eigenlijk de vier speerpunten die wij zien, waarom dat er 18 beleidsdoelstellingen voor opgesteld worden. We gaan nu met dit voorstel willen we eigenlijk naar de Tienenaar gaan en naar de sterkhouders in Tiene, de organisaties, de werkgevers, mensen die hier actief zijn. Geen concrete doelstellingen. Daarvoor is het volgens Tiene nog veel te vroeg. Het stadsbestuur wil eerst met iedereen aan tafel gaan en alles aftoetsen om er vanaf volgend jaar effectief in te vliegen. 2019, en dus ook wel het eerste bestuursjaar van de zes, is voor Tiene bewust een overgangsjaar. We willen die oefening grondig maken. We willen geen politieke hocus-pocus, maar we willen echt een strategische visie op lange termijn samen met, niet alleen voor de Tienenaar, maar vooral ook samen met de Tienenaar. En dat vraagt een beetje tijd, maar dat betekent dat de oefening grondig gemaakt wordt en dat betekent dan ook, als we aan de uitvoering beginnen, dat het heel duidelijk is en dat we een helder plan hebben waar we met Tiene naartoe gaan. Eerst de mening van de Tienenaar en dan het beleidsplan. Dat is volgens het stadsbestuur de enige juiste volgorde. Hoe die gedachtenwisseling precies gaat gebeuren, wordt nog bekeken. Maar tegen november moet het hele beleidsplan waterdicht gebudgeteerd op de gemeenteraad. Vanaf 2020 zijn het dan niet langer woorden, maar daden.